hier dus, we hebben even een andere microfoon en op 96 meter 24 is daar gestrand. Michel Meijers met die grote Kees. Jongens, wat er bij de oude even gekeken. Niet zo mooi, je rijdt hier met de... Dat is een mooie, ik zeg het verkeerd. Nee, hier is een mooie. Die probeert het gewoon even te evenaren. Die moet hij eruit persen. Maar het wordt bijzonder zwaar voor deze kleine...